Van Zandtort hebben we een kleine stap gemaakt naar het koude circuit van Brands Hatch hier in Engeland. In Zandvoort zet de Arjen Veltens al een belangrijke stap naar het kampioenschap, want hij pakte 2 uit 2. En heeft het verschil met Robin de Jong en Ruben Correa Alves vergroot naar 47 punten. Binnen nu en een half uur gaan we, anderhalf uur gaan we zien wie de overwinning gaan pakken hier vanavond op het circuit van Brands Hatch hier bij Simrace Vereniging Nederland. Mijn naam is Bram Kuipers en naast mij zit voor mij een nieuw gezicht, namelijk Onno Nieuwenberg. Onno, welkom. Een hele goede avond, Bram. Ik heb ook meteen de uitslag voor van de kwalificatie bij me, toevallig. Kijk, dat is mooi, dat is mooi. Het was een hele spannende kwalificatie die echt op dat laatste moment beslist werd. Robert de Jong die start van pole position met een 1.23.4. René Hoogterps, teamgenoot, die staat erachter met ook een 1.23.4 op slechts 41.000ste. Ruben Schenkel die start van P3 op 2/10 erachter. En William Geuze start daar weer vlak achter. En Nick Jacobs als 5e. Arjen Velter 6, Kevin Heijnen 7, René de Ruiter 8e. André Geuze 9e. Ruud van Heijster 10e. Rudy Kuppen 11e. Ruben Correa Alves 12e. Overigens is hij niet helemaal fit, heeft hij verteld. Want hij heeft een lichte blessure opgelopen. Dus ik vind het ook knap dat hij überhaupt meerijdt. André Jager die start als 13e. Thijs Kiens 14e. Mike van Aalst 15e. Sven Smits. Ger Peters, Marcel van der Heijden, Johan van Doorn, Jesse Doornbus, Wilbert Veldhoven, Jos van der Sterren, Frans Harms, Edwin Sluis, Peter Venema, Justin van Drunen en als laatste is het Barry Witman. Kijk, dat is een flink veld wat je in ieder geval hebt opgenoemd natuurlijk. Want ik geloof dat we met 27 rijders vanavond hier zijn. En natuurlijk, voor degenen die nu allemaal aan het kijken zijn, is de eerste livestream via Facebook. Super dat jullie er ook allemaal zijn. Ik zie al 7 viewers, dus dat is alleen maar mooi. Voor ons is het heel eventjes natuurlijk. Dit is de eerste keer dat we het doen. Dit is ook de eerste test die we doen. Dus mochten er vragen zijn of mochten er dingen zijn die niet goed staan qua geluid of qua beeld. Qua beeld lijkt het erop dat het allemaal goed loopt. Maar mocht het qua geluid niet goed staan, laat het ons heel even weten. Sta ik te zacht? Staat Onno te zacht? Sta ik te hard? Laat het heel eventjes weten. Dan kunnen we tijdens de race mogelijk nog misschien eventjes een beetje aanpassen. Of anders moeten we het daar maar heel eventjes mee doen. Maar daar gaan we het in ieder geval vanavond wel mee doen. Op het circuit hier van Brands Hatch. Dus met een kwalificatie die we dus zojuist is opgenoemd door jou, Onno. En ja, wat je net al zei, ja, Correa Alves met een blessure. Ja, hij start vanaf, wat is het, P11 geloof ik? Of P12? Ja, P12 zelfs, ja. En dat is natuurlijk zonde voor hem. Maar ja, die heeft... Ja, heeft dus die blessure. Maar ook zijn teamgenoot Arjen Veltens, kampioenschapsleider momenteel. Die heeft ook geen goede kwalificatie gehad. Het zal een zesde starten. En ja, wat we net al zeiden, 47 punten voorsprong heeft hij momenteel. We gaan direct even de stand er even bij pakken. 47 punten op Robin de Jong en Correa Alves. Ja, dat is dan met een zesde plek als kwalificatie niet fantastisch. Terwijl de stadionspeaker er flink doorheen schreeuwt, is het meestal een goed teken. Want dan gaan we ons opmaken voor de eerste race. We gaan zien wat de start gaat worden bij de eerste race. Als die net zo spannend wordt zoals het op Zandvoort was, dan gaan we leuke races krijgen. Nou, en als je de verschillen tussen de coureurs ziet, moet dat zeker lukken. Ja, de verschillen waren helemaal niks wat je net al in ieder geval opnoemde. En... ja, het kan dus echt alle kanten op gaan voor meerdere rijders. Wat ik wel weet is dat de startgrid vanaf een plek, nou we zullen zeggen plek 7-8, staat het recht. De rest rolt of naar beneden of rolt naar voor. Dus dat is natuurlijk ook voor de start is dat een beetje een lastig verhaal. Want ja, je moet je voet op de rem houden natuurlijk. En het is denk ik een stuk lastiger om zo te starten dan dat je eigenlijk gewoon... ja, de voet op de koppeling hebt en gewoon eigenlijk een betere start zou kunnen maken. Heb jij eigenlijk al op dit circuit gereden, Onno? Ja, laatst met de Renault Clio op het Indy circuit. Dus het korte gedeelte. Ja, inderdaad, want we rijden vanavond natuurlijk op het lange gedeelte. Maar ja, wat vind je zelf zo van die baan?
Ja, ik moet zeggen van het Indisch circuit, ja, daar hebben we alleen met Clio gereden verder. Ik heb niet met deze auto gereden, maar op zich het eerste gedeelte, met name de paddock Hill Bend en de, wat is het, Druids, dat is gewoon een, ja, een leuke combinatie dat. Heel erg uitdagend. Ja, inderdaad, wat de heren nu eigenlijk dus naar links gaan, de berg op, gingen wij dus, of wij, ja, want ik heb ook in de Clio erin gereden, gingen wij dus rechtdoor en gingen we eigenlijk alweer naar het achterste rechte stuk, waardoor... ja, daar al in ieder geval al zag dat dat had je de baan eigenlijk al gehad. Het was 56 seconden wat Renault Clio reed. En de heren rijden hier op het circuit van het normale circuit, om het maar even tussen aanhalingstekens te zeggen. Rijden de heren rondetijden van 1.23 tot 1.26. Dus het zijn geen gigantische rondetijden. En geloof dat ik zojuist iemand zag spinnen in de achtergrond. We zijn er ook eens kwijt, Johan Verdoren, die is weg. Die is uit de sessie zelfs. Zo. Ja, ik zag sowieso net ook heel eventjes iemand spinnen. En ja, klikte net weg. Dus dat is natuurlijk heel lastig om dat te zien. Maar ja, dan moeten we het helaas met een coureur minder gaan doen. En dat is natuurlijk zo zonde voor Johan Verdoren. Maar het is helaas niet anders. De heren gaan in ieder geval nu lange rechte stuk op waar je toch wel zeker in de slipstream kunt duiken. Maar ja, die eerste bocht, hè, we kennen het. Die eerste bocht is gevaarlijk. Heel gevaarlijk. Heel erg krap. Maar ook heel erg snel. Ja, dat zeker. Ik bedoel, je hoeft denk ik bij de start weinig bij te remmen of in ieder geval gas los te laten. In ieder geval, dat gaan we zo meteen allemaal zien. De heren hebben de auto nu op de grid gezet. De vraag is, de laatste heren zullen de auto nu ook allemaal stil gaan zetten. De groene vlag zal zometeen gezwaaid gaan worden. Het is 9 november 2017 met Robin de Jonge pole position. Dan is het René Hoogkerp op 2. Dan gaan we zien wie hier de beste start heeft. Het is momenteel een prima start van Robin de Jong. Maar René Hoogkerp heeft een betere start. En die gaat de eerste plek overnemen van Robin de Jong. Daarachter is het William Geuze. En dan gaan we allemaal inschikken. Kijken of we allemaal goed door die eerste bocht gaan komen. Lijkt erop dat het allemaal verder helemaal in orde gaat. Of in ieder geval helemaal goed gaat. Kom hier door het langzame sector. De heren op een klein beetje wijd. Een aantal heren die wel door het gras gaan. Lijkt erop dat het allemaal goed is gegaan. Ja, er is eentje van de baan afgegaan. Ik kan even niet zien wie dat nou was. En daar valt er eentje stil met een hele hoop rook. Oh, dat is wel heel vroeg in de race natuurlijk. Is dat Peter Venema? Jesse Doornbus. Oh, Jesse Doornbus. Peter Venema, die is gespint bij Druids, uitkomen Druids. Kijk, dus dat is toch nog wat probleempjes geweest. De jong die een beetje wijd gaat hier. Maar kan gelukkig verder. Maar het is in ieder geval dus René Oogtem, Robin de Jong, die dus de pole position verloor. Dan is het Nick Jacobs op P3, William Geuze vierde. Arjen Veldens heeft wel een plekje gevonden. Die staat op de vijfde plaats. Dan is het René de Ruiter 6e. Ruben Schenkel 7e. Ruben Correa Alves heeft ook een prima start meegemaakt hoor. Die staat op de 8e plaats alweer. Dan is het Kevin Heijnen 9e. En dan André Geuze op de 10e plek. Zo is het dus een redelijke rustige openingsfase met een aantal incidenten. Maar lijkt het erop dat het verder allemaal vrij gesetteld is momenteel. Ja, Kevin Heijnen zit heel dicht achter Ruben Correa Alves bij de teamgenoten. Ik denk niet dat hij meer kan halen bij inkomen van ingaan van Paddock Hill Bend. Naar uitkomen sowieso niet, tenzij Ruben een foutje maakt. Maar dat gebeurt niet. Dus ja, Ruben die heeft, moet zeggen dat hij ondanks de blessure toch een aardige goede start gemaakt heeft. Tot 3-4 plekken naar voren toe. Ja, inderdaad, heeft hij een best degelijke start gemaakt. 4 plekken naar voren. Dus voor zijn teamgenoot Kevin Heijnen, die ook geen fantastische kwalificatie had. Maar prima, goed om te zien dat de heren daar in ieder geval hun start ook goed hebben gemaakt. Nu is de vraag of hun race pace natuurlijk ook goed genoeg is. Om in ieder geval ook goed naar voren te komen. Want ja, deze baan leent eigenlijk verre van inhalen. Want het zijn alleen maar snelle doordraaiers. Ja, de heren, succes om hierin te halen. Zullen we het daar maar eventjes op te houden. We gaan het natuurlijk zien vanavond of de heren echt kunnen inhalen. Ik denk in bocht 2 is een van de weinige plekken waar je echt kunt inhalen. De langzame sector, de langzame rechterbocht. Jij weet die bochtnaam vast wel. De eerste bocht? Nee, de tweede bocht. Die U. Ja, Druids. Druids, kijk, die gaan we onthouden. Oeh, Ruben Schenkel verliest hem daar bijna. Nee, die blaast zijn motor op.
Ruben Schenkel blaast zijn motor op met ingaan laatste bocht. En is klaar. Nou, dat wil ik eventjes in de replay on board even kijken. Lijkt erop dat hij te veel heeft teruggeschakeld. Maar hij is dus ook een van de uitvallers. Ja, we hebben Wilbert Veldhoven. Die valt ook in één keer heel ver terug. Ik denk dat hij een momentje meegemaakt heeft. En Jesse Dornbus was trouwens ook motor. Kijk. Ja, nee, inderdaad. We hebben even een onboard bij Ruben Schenkel. En die is klaar voor vandaag. Inderdaad. Ik denk waarschijnlijk een versnelling te ver teruggeslagen. Waardoor hij dus de motor opblies. En ondanks dat het maar 10 graden is vanavond hier. Is het zeer koud. Ik heb de winterjas al aan. Jij ook, geloof ik, Elno. Ja, zeker. Zijn muts ook op. Ja. Dus warm is het zeker niet. Maar ja... Het is in ieder geval, de motor is warm genoeg geworden om in ieder geval op te blazen. Twee heren, coureurs die de motoren al niet op orde hebben. Dus ik ben erg benieuwd hoe dat de rest van deze race zal gaan. Ja, inmiddels heeft René Hoogte heeft de voorsprong van bijna 14e op zijn teamgenoot Robin de Jong. Nick Jacobs zit er inmiddels al 1,4 seconden achter. Die twee GNCR-auto's die gaan echt als de brandweer op die baan. Ja, inderdaad. Het lijkt ook dat Robin de Jong niet ook een aanval mogelijk kan plegen. Kan natuurlijk ook. Hè? Zijn teamgenoten. Robin de Jong kan nog zeker voor het kampioenschap meedoen. René Hoogte hem niet. Want de laatste race dat hij gereden heeft was Assen. Dat is toch al even geleden. Toen had hij problemen met zijn computer waardoor hij daar uitviel. Hij zit momenteel rond P10 geloof ik in de klassement. Dus echt voor de kampioenschap doet hij niet mee. Hij kan een mooie buffer zijn momenteel voor een Arjen Veltins en een Ruben Correa Alves natuurlijk. En het is natuurlijk ook, hè, Wilbert Veldhoven is natuurlijk ook een man in de GNCR. Maar hij rijdt helaas niet mee voor de topplekken. Waardoor hij dus Robin de Jong nu momenteel niet kan helpen. Nee, nou heeft Robin de Jong op zich wat geluk dat Arjen Veltins de leider in het kampioenschap, volgens mij, als ik het niet vergis, op P5 rijdt. En Ruben op P7 natuurlijk. Nou, Kevin Heijnen op P8, ook van Scuderia Leone. Dus ja, hij heeft op zich nog een buffertje achter zich met Nick Jacobs en William Geuze. Dus dat scheelt ook wel voor hem. Ja, dat zeker. Ik bedoel, Nick Jacobs is zeker iemand om rekening mee te houden natuurlijk. Hebben we gezien op het circuit van Oschersleben. Waar hij in de laatste bocht nog Correa Alves pakte voor de overwinning. Dat is een moment van Robin de Jong geweest ondertussen. Verliest veel tijd. 1,5 seconde is het momenteel. Nu zit Nick Jacobs nog maar op een seconde. Dus klein momentje van Robin de Jong. Resulteert in een direct al een achterstand van een seconde. En komt nu meer onder druk te staan, denk ik, dan bij Nick Jacobs. Of Robin de Jong moet een betere rondetijd gaan rijden. Reed momenteel ook een 25-9. Dat is... langzaam in deze fase van deze race. Ja, vergeleken, je ziet dat hij de vorige ronde de snelste tijd had met een, was het 24-3. Oh, Kevin Heijnen valt terug. Sven Smits, hè? Oh nee, ja, Sven Smits was het. Sorry, excuses. Of was het? Robin de Jong die had een momentje, twee momentjes eigenlijk, uitkomen Sterlings en bij Clearways, allebei heel kort van de baan af. Ah, kijk. Is het gewoon niet het lekkere lijn kunnen rijden door die bochten, waardoor je gewoon een seconde verliest. Ja, je ziet het. Het zijn hoge snelheidsbochten en één klein foutje. Ja, je kunt die auto zo de vangrail in gooien. Maar ook het gras kan heel verraderlijk zijn op dit circuit. En daarom is het ook belangrijk dat je je concentratie heel goed houdt op dit lastige circuit van Brands Hatch. Ja, zie je al dat... ook de nummer 2 momenteel in het kampioenschap een moment kan meemaken, waardoor hij veel tijd verliest. Zo blijft het allemaal hetzelfde. Oh, Wilbert Veldhoven, ook hij is uitvaller in deze race. Ja, dan gaat het heel erg snel momenteel. Ik zag hem in ieder geval wel in de tijdenlijst eventjes wegzakken, maar ook hij is uitvaller. En, we hebben volgens mij al inmiddels 4 of 5 uitvallers, geloof ik. Ja, de vierde uitvaller. Hij is gespind bij uitkomen van Surtees bij de Pelgrims Drop. Ja, die bochten, ja. Inderdaad, ik heb geen idee welke bochten het zijn. Maar waarschijnlijk in de snelle bochtensectoren. Ja, het is opkomen van het snelle gedeelte naar die waar wij dus rechtsaf gingen het Indische circuit op. Ah, oké. Okay. Ah, daar. Ja, precies. Nou, het is nog steeds Hoogterp aan de leiding. Ronde 5 zitten we, of ronde 6 zitten we momenteel.
Robin de Jong dus op een seconde. Dan is het Nick Jacobs op de derde plaats. Bij 3 seconden achterstand daar. Dan is het William Geuze die er toch wel dichterbij aan het komen is momenteel. De vierde plek. Dan is het Arjen Veltes op de vijfde plaats. René de Ruiter op de zesde plek. Rubik Realves nog op de zevende plaats. Dan André Geuze. André Geuze is trouwens ook de kampioenschapsleider van de UGX Cup. En rijdt momenteel een prima race op de achtste plek. Sven Smits is ondertussen ook uitvaller, zie ik. Maar hij was geloof ik een gastrijder. Dus punten technisch zal hij daar weinig mee verliezen. Thijs Kiens momenteel op de negende plaats. Ook hij rijdt momenteel een prima race. En dan Kevin Heijnen nu op de tiende plek had. Dus wat meegemaakt waardoor hij ook weg is gevallen. Dus we hebben in ieder geval de top 10 in ieder geval opgenoemd. We hebben 9 minuten gehad in deze race. Dan gaan we zien wat de resterende 16 minuten gaan geven. Overigens, als de kijkers vragen hebben, stel ze gerust in de, op Facebook. Dan kunnen we kijken of we ze kunnen beantwoorden natuurlijk. Ja, dat zeker. Het zou mooi zijn als... we hebben momenteel 10 kijkers. Kijk, het is allemaal nieuw voor ons, dat Facebook. Dus begin moet er altijd zijn. Maar mochten er vragen zijn, zoals Onno ook al zegt, stel ze gerust. Dan kunnen we kijken natuurlijk of ze kunnen beantwoorden. Robin de Jonge heeft trouwens het gat tussen hem en René weer helemaal dichtgereden. Hij zit er inmiddels weer 15e achter. En de laatste rondetijd was ook weer 24-9. Dus dat is op zich gewoon een goede tijd. Vergeleken met René die 25-3 reed. Dus ik ben benieuwd of René hem kost voor kost achter zit laten houden of zitten. Of dat hij toch voorbij laat gaan. Ja, ik ken de heren persoonlijk vrij goed. Maar in ieder geval, ze zullen het denk ik niet heel makkelijk aan elkaar laten zien. Mits ze in één keer heel veel tijd gaan verliezen ten opzichte van de nummer 3. En dat doen ze momenteel nog niet. Dus ik denk dat ze op dat punt in ieder geval wel gewoon lekker gaan racen. Maar als ze echt tijd gaan verliezen, dat het dan misschien een keuze gaat worden van... ja, wat gaan we doen? Mag ik er voorbij? Of gaan we doorvechten tot de dood, om het zo maar even te zeggen. Ja, het is alleen zo dat je ziet met Ruben Schenkel, met Jesse Noormus. Ja, een foutje zo gemaakt en ja, één keer te verkeerd terugschakelen en je motor stopt ermee. Dus ja, dat... ze hopen dat ze geen fouten maken, zodat ze in ieder geval door kunnen blijven gaan. En op dit moment zijn ze gewoon steenvast, iedere ronde sneller als de nummer 3. Dus ja, tijd verliezen doen ze niet. Nee, inderdaad. Als William Geuze die momentje meemaakte in bocht 2, ik ben de naam alweer vergeten, maar maakt verder ook niet zo heel veel uit. Arjen Veltes komt een beetje dichterbij bij William Geuze. Ik zit om boord nu met hem mee te kijken. Zag je net het moment, ook hier zie je die achterkant van William Geuze, ja, wiggelen, om het zomaar een beetje te zeggen. Maar Arjen Veltes komt dichterbij, maar dat is het momenteel ook het enige. Het is lastig om te zien of hij hier echt een aanval kan gaan plegen. Ja, moet zo dat er 2 GCR-auto's die heel dicht bij elkaar zitten. Ondertussen wel 2,5 seconden op Nick Jacobs, die verrassend snel inloopt deze ronde. Maar de Robin de Jong die zit nog steeds achter René. René die hem toch niet voorbij laat. En nu opkwam achter richting het start-finish gedeelte. Dat blijft nog steeds bij elkaar zitten. 14e verschil tussen de twee. Nou, dat is wel een prima exit van Robin de Jong. Maar ja, de eerste bocht kun je niet echt proberen. Dan moet je echt ballen tonen om dat daar neer te zetten. Maar ja, 25-4 voor Robin de Jong. En Nick Jacobs rijdt een, vraagteken. Moet ik heel eventjes gaan spieken. 25-3, ja, het is niet veel sneller eigenlijk. Maar de heren moeten natuurlijk wel gaan uitkijken dat ze elkaar niet te veel gaan ophouden. Want ja, Nick Jacobs zit daarachter. En we kennen Nick Jacobs. Hij hoeft maar een halve kans te krijgen en hij pakt hem met 2 handen vast. Ja, echt. Hij bijt zich eruit in. Als hij een rat ziet, dan neemt hij hem. Ja, zeker. Dat weten we ondertussen nu wel. Dus dat is ja, zeker uitkijken voor beide GNCR-auto's. Ondertussen ook Arjen Veltens erg dicht nog steeds bij William Geuze. Ik ga even onboord meekijken. William Geuze die aan het verdedigen is in deze sector. Dat is een aparte tactiek, want ja... Zet hem maar eens aan de binnenkant hier. Arjen Veltes... Die zit naast René Hoogtep. René maakt een foutje op het achterste gedeelte, waardoor die vierde curbstones in het grind kwam. En een paar bochten later doet eigenlijk Robin hetzelfde, waardoor René de winnaar gaat zitten. Maar Robin die blijft er toch voor zitten voor de leiding. Dus we hebben een nieuwe leider, Robin de Jong. Ja, inderdaad. Ik had het net niet in beeld. Ik zag ze in ieder geval dicht bij elkaar rijden. Goed dat je in ieder geval overnam, Onno. Maar het was dus Robin de Jong... met een actie op Hoogterp.
beide heren hadden. Het is een klein momentje, want je ziet ook de tijd waarmee ik terugschieten. 26-8 verhoogd heb. En Robin de Jong rijdt ook een 26 hoor. Dus dan zie je direct dat de tijd verloren wordt. En nu moeten ze denk ik wel uit gaan kijken van Jacobs. Want die zit er maar een seconde achter momenteel. Ja, Nick Jacobs die vindt het allemaal goed. Die denkt van, ga maar lekker stoeien vooraan. Ik blijf verlachten zitten. Dus jullie eraf gaan, neem ik hem al over. Ja, hij geeft hem eens ongelijk. Ja. Ook om de negende plek is het Thijs Kien samen met Kevin Heijnen. Om de negende plaats. Het is momenteel voor punten. En verder is het dat ook niet. Want op de achtste plek rijdt André Geuze. 9 seconden daarvoor rijdt dus André Geuze voor die felbegeerde achtste plek. En dat geeft dus die pole position voor de tweede race. Daar zitten deze heren denk ik nog niet over na te denken. Want die rijden momenteel rond voor de tiende plaats. Terwijl Kevin Heijnen een momentje meemaakt. En dit zijn gewoon punten die de heren binnen gaan slepen. Je ziet nu Robin en René weer een beetje gezetteld zijn. Zie je ze toch weer afstand nemen van Nick Jacobs. Die tempo toch niet helemaal kan volgen. We hebben trouwens ook een achterblijven zitten. Zie ik voor Robin. Dus ik ben wel benieuwd wat hij doet. Of hij een beetje goed voor zijn kant gaat. Maar Nick Jacobs kan toch niet helemaal het tempo volgen als dat hij net kon, zeg maar. Nou, inderdaad. Het verschil. Robin rijdt trouwens een prima rondetijd. 24-9 momenteel. Ja, als je het vergelijkt met de vorige ronde, 26-3, is dat gewoon een solide rondetijd die hij momenteel neerzet. Ja, dan zie je direct dat Hoogteerp er wat meer moeite mee heeft om echt te volgen. Maar ja, nu zitten er achterblijvers in de weg. En die moeten toch aan de kant gaan. En die moeten nu wel echt aan de kant gaan. Nou, gaat hij toch wel weer prima aan de kant. René Hoogteerp mag er ook netjes voorbij. Dus Nick Jacobs heeft er iets meer moeite mee. Maar ja, je kunt ook niet in het niets oplossen. Maar ja, de heren moeten er wel voor kiezen natuurlijk om op een goede plek aan de kant te gaan. En de makkelijkste is op de lange rechte stukken. Oh, dat meen je niet! Nee, wat de hel! Ik weet niet wat daar gebeurde, maar raakte die nou Robin de Jong of raakte die nou die ervoor reed? Ik ga dus even terugkijken in de herhaling. Het leek alsof die Robin de Jong raakte, maar Robin die kan gewoon doorrijden. Het leek erop dat hij toch op de andere knalde. Ja, hij knalt achterop Frans Harms. Ja, die gaat natuurlijk van het gas af. En Peter Venema schrikt daar denk ik van. Ja, het is een beetje een opstapeling van. Want Frans Harms denkt, ja, ik ga hier wel aan de kant. Want het is het rechte stuk. Het is slim wat Frans Harms doet. Want op het rechte stuk heb je er A, minder last van. En B, je weet dat er een flinke bochtensectie aankomt. En daarmee, ja, daar wil je niet in de weg gaan zitten. En ja, Peter Venema. Ik heb er geen last van. Ik denk dat hij er wel van geschrokken is, want hij rijdt 25-9 deze ronde. Dus meteen een seconde langzamer ook. Ik denk dat nummer 1, 2 en 3 daar zeker wel last van hebben gehad. Het was zeker even schrikken. Nick Jacobs rijdt in één keer 26-4. Dus die verliest ook vergeleken met René ja, bijna een seconde. Ja, maar eens kijken. Dat zie je direct dan oplopen natuurlijk. Ja. Dat is natuurlijk zonde als dat gebeurt, maar in ieder geval iedereen is goed en wel, in ieder geval in de top, is iedereen goed en wel doorgekomen. We willen even switchen naar P4, daar is er nog altijd William Geuze op die vierde plek. En een prima race momenteel. Ook de P9 is er een leuk groepje aan het ontstaan. Ja, Thijs Kiens was er natuurlijk nog altijd op de negende plaats. Dan is het van Ruud van Heijster op de tiende plek. Die heeft Kevin Heijnen ingehaald. Van Heijster die een moment heeft meegemaakt in het start van de race, waar hij dus ver weg viel. En rijdt momenteel weer op de tiende plaats, dus dat doet hij vrij goed. Even ook een goede pace er momenteel in zitten. Dan zijn er toch een aantal gevechten op verschillende plaatsen van de race. Ja, René heeft blijkbaar een hele goede exit gehad op het achterste rechte stuk. Want hij zit kroop in één keer bij het aanremmen van de, wat is het, Kleerwezen. In één keer ja, achter in de staart van Robin. En Robin die... Oh, dat meen je niet! En nog spint ook. Oei. Het is een zeldzaam foutje van Robin de Jong. Die zie je hem weinig maken. En nou moet hij er gaan verdedigen naar Wim Reuzen en Arjen Velters. Om te zorgen dat hij daarvoor blijft. Ja. Wauw! Met nog 7 minuten te gaan had weinig druk. Want ja, het is zijn teamgenoot. Ondertussen is het Arjen Veltens die aan het kijken is bij Geuze. Maar het was
Ja, de enige druk die... Oh, dan gaan we even onboord kijken bij Veltins. Ik heb de verkeerde standpunt weer. Geuze wordt ingehaald momenteel door Veltins. Geuze zit aan de buitenkant, Veltins zit aan de binnenkant. En Veltins pakt die vijfde plaats momenteel over. Vierde plaats over van William Geuze. Maar het is een gek moment bij van Robin de Jong. Dat zie ik hem niet heel snel maken. Ik denk dat hij daar flink van baalt. Ja, ondertussen is het gevecht voor P9 en P10 ook nog steeds gaande met Thijs Kiens en Ruud van Heijsten. Ruud van Heijsten die er nu bijna naast zit, na een klein foutje van Thijs Kiens. En Ruud die er nu helemaal... Laat hem staan! Ja, hij laat hem staan, maar Thijs Kiens laat hem hier ook staan! Van Heijster gaat te wijd. Ja. En dan is het Thijs Kiens nog op die tiende plaats. Negende plek weer. Mooi gevecht. Ja, op zich zie je wel met Thijs, dat onze jongste lid, volgens mij, als ik me niet vergis, dat hij toch met de race die hij rijdt meer gaat leren en meer lef toont en meer doet. Dus dat ziet er heel goed uit. Ja, inderdaad. Het was slim wachten op Van Heijster door het foutje te maken. En Van Heijster maakte het foutje waardoor hij de negende plek weer terug kon... Snaaien van de Venlonaar. Ondertussen voor P5 en P6 is René de Ruiter en William Geuze. Of andersom, William Geuze en René de Ruiter ook leuk gezellig aan het worden. René de Ruiter die nu helemaal de slips in draait van William Geuze en probeert hem in te halen. Ja, dat gaat daar niet echt lukken. Tenzij William een foutje maakt. Iets slechter exit. René zet hem ernaast en ze raken elkaar. En René blijft naast elkaar zitten. Toch houdt William ervoor. Ja, het was. Ja, inderdaad. Het was wel William Geuze die een beetje naar rechts stuurde. Moment net voor het aanremmen. Dus daar moet hij wel mee uitkijken. Want de ruiter zat er gewoon. 100% zat gewoon aan de binnenkant. En kreeg een klein tikje daarvoor. Maar het gaat gelukkig allemaal verder netjes. En verder ook helemaal goed. Nou, je ziet het, hè. Robin de Jong. Door dat foutje toch nog wel op de derde plek. Maar. Ja, verliest daarmee heel veel tijd. En 4,5 seconden voorsprong. Kevin Heijn is ondertussen uitgevallen. Zij is uitvaller nummer 5 of 6, geloof ik. En hij heeft geen lekkere avond. Dat merken we sowieso al. Maar ja, René Hoogteep is eigenlijk weg geweest. Een aantal raceweekenden. En is weer terug. En rijdt eigenlijk een prima race. Op een moment dan met Romme de Jong gehad. En met nog 4 minuten te gaan rijdt hij solide op die eerste plaats. 2,5 seconden voorsprong op Nick Jacobs en lijkt er geen veldje aan de lucht voor hem. Kevin Heijn is trouwens uitgevallen. Hij knalde over een curbstone heen. Daardoor kwam hij in het gras terecht, spinde. En ik vrees dat hij zijn motor over plaats zal aan. Want hij is ook meteen de pits ingedoken. Oh, kijk, ja, dat is natuurlijk niet goed. Hij heeft niet echt de muur geraakt, maar puur denk dat hij gewoon zijn motor over plaats zal aan. Ja, dan is hij een oefening. Ja, geloof ik niet dat er een starter op deze auto zit. Niet zoals de DTCC Honda geloof ik nog wel eens hard. Als je hem af liet slaan, dan kon je hem nog wel opnieuw opstarten. Maar ja, dan moet je natuurlijk ook ingesteld hebben staan op je stuur of iets in die trant. Ja. En dat is natuurlijk niet ideaal als je het niet aan hebt staan. Ruud van Heijster is er weer in het gevecht met Thijs Kiens. En volgens mij is het ook tussen William Geuze en René de Ruiter nog erg gezellig. Ja, er zit een half seconde tussen. En ondertussen, ik zag voor P12 mee te kijken, daar zijn ze ook lekker aan het vechten met elkaar. Ik zal inderdaad even kijken bij William Huis, is die inmiddels, William Geuze is het. Die inmiddels toch wel een gaatje heeft ten opzichte van René de Ruiter. Van, het is bijna 8, bijna 16e. Dus die heeft toch de aanval een beetje af kunnen slaan. Moet hij alleen niet langs de baan komen. Dus het ziet eruit dat ook René die toch weer een beetje inloopt bij het opkomen van het start-finish gedeelte. Oh, gaat hij meer aan de binnenkant neerzetten. Het zou ballsy zijn. Geuze die verdedigt. Ja, Ruiter die wel een beetje terugkruist nu. Maar Geuze beweegt heel veel Geuze. Maar blijft allemaal binnen de perken. Maar de Ruiter komt er niet heel erg makkelijk voorbij momenteel.
Ik zag dat ik nog 40 seconden achterliep ondertussen, maar... Maakt verder niks uit. Oh, ja, precies, precies, precies. Dat moeten we... Dat zal je vaak genoeg nog gebeuren. Dat heb ik vaak genoeg gehad, dat ik gewoon in een herhaling aan het kijken was. Ja, de heren zitten lekker dicht bij elkaar, maar... Tot een echte aanval is het momenteel nog niet echt gekomen. Je ziet ook dat de Ruiter wat meer afstand neemt. En ondertussen Thijs Kienz en Ruud van Heijsten nog steeds aan stoeien met elkaar. En Thijs Kienz die alles eraan probeert te doen om Ruud toch achter zich te houden. Ja, slaagt er momenteel tot nu toe erg in. Wat me opvalt is Robin de Jong heeft het gat gedicht tussen zichzelf en Nick Jacobs. Nog anderhalve minuut te gaan. Heeft misschien nog kans om die tweede plaats nog een aanval te gaan plegen. Moet wel heel snel zijn. Het is nog maar een seconde momenteel. Dus dat moeten we ook zeker eventjes in de gaten gaan houden. Ja, verder is het veld eigenlijk een paar gevechten tussen Willem Reuzer en Nede Ruiter en ja, Robin de Jong met Nick Jacobs en ja, Thijs Kienz en Ruud van Heijsten natuurlijk. Het veld verder eigenlijk aardig gezetteld. Het zit aardig, ja, toch wat afstandjes tussen elkaar. Ja, dan hou ik mijn ogen toch nog even op Thijs Kienz en Ruud van Heijsten. Ruud van Heijsten in de slipstream. Gaat hij die aan de binnenkant proberen? Ja, ik wil beide zeggen succes. Dan kun je hem bijna niet neerzetten. Thijs Kienz laat hem ook gewoon staan en blijft die negende plek. Maar Van Heijsten even een momentje overstuur. Maar hij komt er prima doorheen. Gaat hem hier aan de binnenkant neerzetten. Ja, laat hem gewoon staan. Oh, Thijs Kienz laat hem nog aan de buitenkant ook nog gewoon staan. En zo blijft Ruud van Heijsten nog op die tiende plaats. Klein foutje van Thijs Kienz. Thijs Kienz komt nog mee weg, lijkt het. We zijn momenteel in de laatste ronde. Van Heijster die de binnenkant nu pakt. Ja, dit is een goede actie van Ruud van Heijster. Pak nu die negende plaats. Pak de undercut en pak die negende plaats over. Gaat Thijs Kienz een counterattack doen. Counterattack hier misschien aan de binnenkant. Ik kies er toch voor om erachter te blijven. Zo pakt Ruud van Heijster die negende plaats toch nog af van Thijs Kienz. En René de Ruiter pak ondertussen William Geuze. Ja, blijkt ook opgaan van het lange rechte stuk. Haalt hij hem inderdaad aan de binnenkant in. William die net een klein beetje te veel ruimte liet. Ja, dat René de Ruiter pakt ook dat gat gewoon. Ja, ja, ja. Ondertussen is het Robin de Jong bij Nick Jacobs. Moet heel even in de gaten houden dat de finish niet gaan missen. Nick Jacobs. Oh, Nick Jacobs gaat te wijd. Ja, Nick Jacobs gaat te wijd. Raakt daar ook de muur en verliest daar zijn tweede plek mee. Laat moment in de race, maar verliest daarmee zijn tweede plek. En zo is het Robin de Jong weer terug naar P2. En... Die komt start-finish gedeelte. René Hoogterp, denk ik. Ja, inderdaad. René Hoogterp wint weer eens in deze Radical Cup. Wint de eerste race hier op het circuit van Brands Hatch. Dan is het Robin de Jong op de tweede plaats. Late actie op Nick Jacobs. Daarmee wint hij. Nick Jacobs dus het late moment wordt uiteindelijk derde. Arjen Veltins wordt vierde. Dan is het René de Ruiter op de vijfde plek. Met ook hij in de laatste ronde een mooie actie. William Geuze wordt zesde. Dan is het Correa Alves met zijn ja, toch wel blessure op de zevende plek. Prima race voor hem. André Geuze wordt achtste en zal dus in race 2 vanaf pole position gaan starten. Dan is het Ruud van Heijster. Die gaat als negende binnenkomen. Lang gevecht met Thijs Kienz. Maar hij pakt er in ieder geval mee de negende plaats over. P12 is het ook nog gezellig. Rudy Kuppen die nog de 12e plek overneemt. En de laatste bocht, daar duikt hij aan de binnenkant van Gerrit Peters. Nog een heel klein zacht tikje, waardoor hij net eraan voorbij komt. Kijk, ja. Yes. De laatste bocht. Zo kan het in ieder geval nog. Tot het laatste moment kan het nog erg spannend zijn. Ja, dat zagen we zojuist ook. In de laatste ronde nog meerdere inhaalacties. En... Ja, een mooie race hebben we sowieso hier op het circuit van Brands Hatch zeker gehad. Dat zeker. Met, leuke spannende race. Ja, zeker. Met een verrassende winnaar, hoe kan ik misschien wel een beetje zeggen. René Hoogterp heeft lang niet meer gereden in deze auto. En het is voor hem natuurlijk ook weer even weer rijden. En pakt daarmee ook gewoon direct zijn... De overwinning heeft volgens mij al een overwinning gereden hier in de Radical Cup. Begin van het seizoen. Maar zal hier zeer tevreden mee zijn. Robin de Jong zal balen. Dat weet ik zeker. Reed aan de leiding en maakt eigenlijk het
om het zomaar te zeggen, tussen aanhalingstekens, het domme foutje door te wijten gaan. En herpakte zich gelukkig nog wel gewoon voor die tweede plaats. Maar zal balen van die fout, want had zeker die tweede plaats, of de eerste plek kunnen pakken. We gaan heel eventjes naar de pauze, als de stadionspeaker uit is geschreeuwd. Eventjes naar de pauze en zijn over een minuutje of vijf weer terug voor race 2 hier op het circuit van Brands Hatch. Tot zo.
Dag dames en heren, welkom terug voor race 2 hier op het circuit van Brands Hatch. We hebben zojuist race 1 gehad en was het René Hoogterp die de overwinning binnensleepte. Met een redelijk gevecht samen met Robin de Jong. Robin de Jong had lang de leiding, of in ieder geval de leiding overgenomen van René Hoogterp. Maar verloor die door een klein foutje en hij pakte zich toch nog wel... Door in de laatste ronde nog Nick Jacobs in te halen. Nick Jacobs is uiteindelijk derde geworden. Zometeen gaan we dus race 2 zien. Dan zal het André Geuze zijn die vanaf pole position mag gaan starten. Dan gaan we zien hoe race 2 van start zal gaan. Als die eerste spannend gaat worden als dat de eerste race, dan gaan we nog een hele race krijgen. Ja, dat denk ik toch wel zeker, ja. Voor iedereen die aan het kijken is, heel erg bedankt voor de feedback. We hebben in ieder geval, wat we net al zeiden, Onno ietsjes hoger gezet qua geluid. Dus dat zou nu een heel stuk beter moeten zijn. En dan gaan we zien hoe het in ieder geval in deze tweede race zal zijn. Het is natuurlijk, zoals we al zeiden, de eerste keer dat we met Facebook live bezig zijn. Kunnen dus nog wat kleine probleempjes zijn. Het lijkt erop dat het tot nu toe allemaal verder goed gaat. We hadden zojuist 15 kijkers. Dat is alleen maar mooi. Laten we die 30 gaan halen. Maar dat zal een beetje lastig gaan worden, denk ik. Want het is allemaal nieuw. We gaan het natuurlijk allemaal zien in de loop van het seizoen. Gaan we denk ik meerdere keren via Facebook Live proberen om te kijken hoe iedereen het oppakt. En als iedereen het echt ongelooflijk... vervelend en slecht vindt, dan kunnen we altijd nog zeggen dat we terug naar YouTube gaan. Maar we moeten het altijd een keer geprobeerd hebben. Over vervelend en slecht gesproken, ik denk dat de drie man zoiets hadden van wij zijn er klaar mee. Want we hebben nu nog maar 24 auto's en geen 27 zoals we bij de vorige race hadden. Ja, kijk, dat zijn toch al een aantal rijders die weg zijn. Ik kan even niet achterhalen wie dat zijn, maar... Ja, kan ik momenteel ook niet echt zien. Dat is natuurlijk lastig. Hè. Sommigen kunnen misschien niet rijden in verband met problemen met de connectie of met de computer. Of blijft een technische sport. Dat is simracen. Daarmee kan het snel gedaan zijn. Maar we gaan het natuurlijk zien. 24 rijders natuurlijk nog een prima startveld. En is het André Geuze die vanaf P1 zometeen mag gaan starten. Daarachter is het Ruben Correa Alves op de tweede plek. Dan is het William Geuze, René de Ruiter op de vierde plaats. Dan is het Arjen Veldes en Nick Jacobs op rij 3. Dan is het Robin de Jong en René Hoogterp op rij 4. Dan Ruud van Heijzer en Thijs Kiens op rij 5. André Jager, Rudy Kupp op 6. Ja, de zesde startrij. Geert Peters en Marcel van der Heijden op de zevende startrij. Dan hebben we Edwin Sluis, Barry Witman, Peter Venema, Frans Harms, Justin van Drunen en Jos van der Sterren die eigenlijk de top 20 compleet momenteel maken. Dan gaan we zo meteen zien wie hier de beste start gaat hebben, wie hier de grootste ballen kan tonen in bocht 1. Wie hier misschien wel de stap kan maken naar de overwinning, wie hier de stap misschien kan maken naar een podiumplek. Dat gaan we vanavond allemaal zien. Ja, de eerste coureurs die staan inmiddels alweer stil op de startgrid. De laatste, die moeten nog aankomen. Dus dat gaat nog eventjes wat tijd kosten. Kijken hoe de start inderdaad gaat zijn bij André Geuze. Maar ook zeker bij Ruben Correa Alves, die ook op Zandvoort zei dat hij niet helemaal een lekkere start had. En van vorige week bij de F2000 ook al niet. Dus ik hoop dat hij nu een betere start heeft. Ja, inderdaad. De lampen gaan weer aan. De heren gooien de toeren omhoog. Met een seconde te gaan gaan we van start en het is een... Prima start van Arjen Veldens die echt wegschiet. En hier misschien wel als top 3 naar binnen kan gaan. Vraagteken. Verliest toch nog een plekje aan Geuze. Zo komen de heren er enigszins lekker doorheen. Arjen Veldens nog een P4. Had een goede start hoor. Kwam echt lekker weg. Maar Correa Alves heeft de leiding overgenomen van André Geuze. Oeh, daar gaat het helemaal fout voor Nick Jacobs geloof ik. Nick Jacobs die een beetje terugvalt. Op achtste plek momenteel. Zit aan de binnenkant bij René Hoogterp. Robin de Jong gaat naar 6 toe. Ik hou het echt allemaal niet meer bij. Nee, Robin de Jong gaat naar 5 toe.
Nick Jouwkes weer naar 6. Arjen Veltens weer naar 7. Arjen Veltens heeft een momentje meegemaakt, want die had een goede start. Veltens heeft dat meegemaakt. Verliest daar in één keer veel tijd. Ik zal eens even kijken wat hij gedaan heeft. Ja, daar ben ik wel benieuwd naar, want ik zag hem in één keer op de 7e plek staan. Dat is heel apart. Thijs Kien samen met André Jager. André Jager gaat daar te wijd. Gaat daar te wijd. Kan de auto tot stil brengen? Jazeker, kan hij dat nog. Maar het was... Korea Alves de prima start. Dan is het René de Ruiter op P2. André Geuze weer op de 3e plaats. Dan is het Hoogterp op P4. Robin de Jong op 5. Nick Jacobs 6. Arjen Veltens 7. En Ruud van Heijster op de 8e plaats momenteel. Ik denk dat jij ondertussen al misschien al meer nieuws hebt. Ja, bij het opkomen van het achterste, of het rechte stuk naar het, het snelle gedeelte verder achterop. Daar kreeg Arjen Veld een heel klein tikje van René Ruiter, waardoor hij iets te ver naar buiten kon. En daardoor kon zowel Nick Jacobs als Robin de Jong er langs. Kijk, dus dat was niet zijn eigen schuld. Kreeg een klein tikje dus aan René de Ruiter. Nou, dat is natuurlijk zuur voor Arjen Veltens, maar kan in ieder geval wel gewoon verder. Nu dat is op de 7e plaats. Ondertussen zit Ruud van Heijster op de 8e plek. Heeft William Geuze achter zich aan op de 9e plaats. Geuze die ook geen lekkere start heeft meegemaakt. Ook een aantal plekken verloren. Maar wel natuurlijk nog meerijdt. Hebben we ondertussen al uitvallers? Nee, tot op heden nog niet. Kijk, dat is mooi. Alleen maar goed om te zien. Het is goed om te zien. Korea Alves die weg aan het rijden is. René Hoogterp naar de 3e plaats. En ik zie iemand wegvallen. André Geuze. Ja, André Geuze is eraf gegaan. Ja, ik zag in één keer Hoogterp naar de 3e plaats springen. En André Geuze rijdt, maar die auto is... Als je weg wil, we kunnen vervolgen, maar... Volgens mij is die auto niet meer recht. Nee. Nee, die auto rijdt als een krap, dat zie je. Dus dat zal of pitstraat zijn of einde verhaal voor hem. Zonde, pole position. En zal weinig punten pakken voor de UGX Cup. Dat is natuurlijk zonde voor hem. Oké, nou ja, het leek erop dat zijn ophanging toch wel een beetje scheef stond. Ja, dat dacht ik eigenlijk ook, maar blijkbaar kan hij er toch mee door. Hey. Nou, prima. Ja, als... Er is een teamgenoot voorbij, dus... nou, kijk hè. Alsof het niks is. Korea Alves momenteel 2 seconden voorsprong op René de Ruiter. René de Ruiter heeft dus een halve seconde voorsprong op Hoogterp. En daarachter is het vrij snel Robin de Jong. Dan is het Nick Jacobs op de 5e plaats. Arjen Veld is 6e dus. Heijster, Van Heijster op de 7e plaats. Dan is het William Geuze weer P8. Thijs Kiens op die, verrekte P9. Die heeft hij al een hele lange tijd gezien. Rijdt er momenteel weer. Rudy Kuppen momenteel op de 10e plaats. Dan is het Gerp Peters, André de Jager, Jos van de Sterren, Jesse Toonbus, Berry Witman, Wilbert Veldhoven, Ruben Schenkel, Marcel van der Heijden, Edwin Sluis en Peter Venema. Dat is eigenlijk de top 20 van... Het moment, 4 minuten momenteel gehad. De race begint een beetje te settelen. De heren zullen nu in een ritme gaan komen. Dan gaan we zien wie hier de beste ritme van deze race heeft. Ja, inmiddels heeft Thijs Kiens toch even... En we hebben inmiddels een uitvaller. Zag ik tussendoor in beeld schuiven. Ja, Jesse Dombus geloof ik. Ja, Thijs Kiens die heeft er toch aan de stok met Rudy Kuppen dit keer. Hij probeert echt hard te verdedigen. En Rudy die hem aan de binnenkant zet bij Paddock Hill Bend en hem daar toch voorbij moet gaan. Dan weet ik niet of Thijs Kiens hem terug kan pakken bij Druids. Maar dat net niet. Net te ver weg. Nou, probeert hij wel een beetje te kijken. Maar kan niet de snelheid meenemen inderdaad. Nee. Ja, ze zit Rudy Kuppen dus naar P9. Thijs Kiens weer naar P10. Op de 2e plaats is het René de Ruiter. 1,7 seconden achterstand op Rudy Rubbekerea Alves. Dan is het Hoogterp en De Jong en Nick Jacobs en Arjen Veltens die daar eigenlijk redelijk dicht achter elkaar rijden. Ondertussen is het Wilbert Veldhoven die wegvalt. Die valt buiten de top 20, zo lijkt het. Dus ook hij heeft een moment meegemaakt. Het is geen lekkere raceavond voor Wilbert Veldhoven momenteel. Momentje van Korea Alves. Ging daar iets te wijd uitkomen in de ene laatste bocht. Verliest daar wel wat tijd mee. En zo zie je dat de heren naar elkaar toe komen. Ook Robin de Jong kan het tempo momenteel niet volhouden.
kan natuurlijk ook zijn dat hij ook een moment had meegemaakt. 24-9 afgelopen rondetijd van hem. Nick Jacobs zit er erg dicht achter. Mogelijk dat Nick Jacobs hier een aanval gaat plegen in Droons. Komt erg laat. Maar uiteindelijk was het maar een speldenprik bij Robin de Jong. Dan blijft Robin de Jong momenteel op de vierde plek rijden. Overigens een klein foutje van Wilbert Veldhoven door die spinde en een heel zachte muurkusje eraf. Kan nog wel doorrijden? Ja, hij rijdt gewoon. Hij rijdt inmiddels achter, op 23e achter Frans Arms. En het ziet eruit dat hij toch voorbij gaat op het rechte stuk. Nou ja, wat je hier rechte stuk niet, maar... Ondertussen, René Hoogte, beide René's in gevecht voor P2. René de Ruiter verdedigt, René de... Die namen, dat is verschrikkelijk als je die snel achter elkaar moet uitspreken. René Hoogterp achter René de Ruiter. René de Ruiter die dus verdedigt. Ze verliezen eigenlijk geen tijd ten opzichte van Correa Alves. Zo zie je, die bochten zijn zo ongelooflijk snel met deze Radical. En je ziet de auto's ook een beetje ja, achter de achterkant een beetje wegspringen. Het is eigenlijk heerlijk om te zien hoe deze rijders op deze baan rondrijden. En dat zagen we natuurlijk in race 1. Ja? Dat er iets met Rudy Kuppen aan de hand is, want die valt volgens mij in één keer weg. Nee, Rudy Kuppen rijdt bij mij. Ik heb geen tweede sector tijd meer van hem. Dan heeft hij mogelijk een moment meegemaakt dat hij een cut track heeft misschien gekregen. Ja, dat zou zomaar kunnen. Want hij heeft in één keer geen tweede, ja, hij heeft geen tijd inderdaad. Dan zal hij waarschijnlijk een momentje hebben meegemaakt dat hij of te wijd ging of te veel heeft afgesneden. Dat kan, mag je 3 keer doen of 2 keer doen en bij de 3e keer krijg je een straf. Dus dan wordt dat natuurlijk ook voor hem lastig. Ja, ik zag in één keer geen sector tijd meer van hem. Dan denk ik, hey. Dat is natuurlijk lastig. Maar ja, dat kan een aantal keren gedaan worden, maar het moet niet te vaak gebeuren. René de Ruiter die inmiddels René Hoogterp achter zich heeft zitten, daar niet al te ver achter Robin de Jong. Nick Jacobs die probeert ook aan te sluiten, dus het is echt, hij heeft een drukke boel achter zich. Een hoop verdedigen. En kijken of hij het volhoudt. Dan moet hij geen foutje maken bij het uitkomen daar van die bocht. En ja, iets hard over de curbstones lijkt het. Ja, komt er nog mee weg, ja. Ja, nog wel. Maar die curbstones daar die hebben al wat slachtoffers gemaakt, zeg maar. Ja, zeker nog. Er zijn er al een paar daar overheen met 4 weer loskomen. Ja, dan landt je rijdt in de rindbak. Klein overstuurmomentje bij René de Ruiter bij het uitkomen van die bocht. Ja, zo zie je maar... dat deze baan erg lastig is om in te halen. Je kan volgen, maar dat is het momenteel. Ja, het is heel lastig inhalen. Vooral ook omdat hij zo snel is. Terwijl Robin de Jong nu de snelste rondetijd neerzet. Met een 24-4. Ja, een goede tijd hoor. Sowieso een race trim is er een prima tijd wat hij neerzet. Het is een seconde langzamer dan de pole position. Maar in race trim en in ja, enigszins gevecht is er een prima tijd wat hij hem neerzet. En ja. Correa Alves is zeker niet ver weg. En daar hebben de heren nog altijd in het vizier. Ja, dat laatste ronde was Correa Alves, die was 1/10 langzamer, ja iets minder dan 1/10 langzamer dan René. Maar ze komen toch aardig bij hem in de buurt zo. Ze zitten nu op 9/10. Daarachter René Hoogterp, Robin de Jong, Nick Jacobs, Arjen Veltes, die zit al een seconde ongeveer achter Nick Jacobs. William Geus zit daar weer 3 seconden achter. Dus, ja, wat dat betreft heeft Arjen toch aardig gaatje naar achter doen. En René de Ruiter die net iets buiten de baan gaat, maar toch nog René Hoogte heb. Altijd leuk die 2 René's. Voor kan blijven daar. En René Hoogte heb die inmiddels de snelste tweede sectortijd neerzet. Dus ik ben benieuwd of hij dat ook uit kan buiten naar een P2 in plaats van P3. Ja, inderdaad. Ook het gat tussen René de Ruiter en Ruben Correa Alves wordt kleiner. Minder dan een seconde momenteel. Zo wordt dit een gevecht zometeen om P1, kunnen we het bijna gaan zeggen. Dan is het toch Correa Alves die weinig druk heeft, maar niet weg kan rijden. Zo kan het toch wel zijn, want ja, momenteel de top 6 binnen 5 seconden. Dat zeggen we niet heel erg vaak. En zo is het, ja, wat we ook al straks al zeiden, 1 klein foutje kan je hele race verkloten. En zo kun je dus, stel je maakt een klein foutje, kun je zo 3-4 plekken wegvallen.
Ja, dat zie je eigenlijk. Ja, Thijs Kiens is niet teruggevallen, maar hij heeft wel in één keer bijna ruim 6 seconden achterstand op Rudy Kuppen. Daarachter zit Ger Peters en daar niet heel ver achter zit André Jager. Die zit ook wel aardig te pushen daar. Dus wat dat betreft is het voor die plek ook gezellig. Alleen ik zie dat René hoogte heb. Robben de Jong vlak achter zich heb zitten voor P3 en 4. Nou, hij heeft hoogte hebben een klein momentje net meegemaakt. Verliest ook wat tijd ten opzichte van de Ruiter. Klein gaatje van bijna een seconde nu laten ten opzichte van de Ruiter. En dit is in ieder geval Robben de Jong die nog goed mee kan. En Nick Jacobs zit daar ook steeds een seconde, anderhalve seconde achter. En kan nog niet echt aansluiten momenteel. Misschien in de laatste fase. Ja, wie trouwens ook een heel slecht weekend voor races heb gehad, is Jesse Dornbus. Allebei de races uitgevallen met een kapotte motor. Dat is ook een kunst misschien. Ja. Thijs Kiens heeft een moment meegemaakt. Die staat daar gespind. En verliest daar heel veel plekken mee. 4 plekken verliest hij er ondertussen mee. En valt terug op de 14e plaats momenteel. Terug naar de kop van het veld. Robben de Jong wederom de aansluiting gevonden bij René Hoogterp. Ja, Hoogterp kan dus niet echt loskomen van de Jong. Maar kan ook niet echt de aanval plegen bij de Ruiter momenteel. Foutje van Hoogterp lijkt het. Een boord meekijken bij de Jong. In de slipstream bij René Hoogterp. Kijkt een beetje aan de binnenkant, maar zet hem daar maar eens neer. Nee, René de Ruiter heeft trouwens een gat gedicht naar Ruben Correa Alves. Die zit nu op 14e. Dus voor de P1, P2, P3, P4 zijn een leuke gevechten aan de gang. En René die toch net niet het tempo kan vinden om Ruben toch voorbij te gaan. En René Hoogterp daartegen die blijft dan weer Robben de Jong voor. Dus dat scheelt voor hem heel veel. Ja, kan natuurlijk ook het voordeel misschien zijn voor beide GNCR-auto's als Correa Alves en de Ruiter gaan vechten. Dan kunnen die dus ook dichterbij komen. Maar ook Nick Jacobs natuurlijk. Nick Jacobs rijdt nog op 2,5 seconden van de leiders. Dus zit ook nog zeer dichtbij. Arjen Veltens heeft niet echt zijn weekend. Rijdt momenteel 6e. Een beetje in niemandsland. Voor zich 3 seconden en achter zich 4 seconden heeft die rijders rijden. Dus heeft niet echt een gevecht deze race. Nee, als ik me goed herinner, zei hij ook na afloop van Zandvoort ook dat hij Brent Sessie aan de ene kant wel wat zou kunnen vinden, maar dat hij nog even af moest wachten hoe dat met de pace ging. Dus ja, toch niet helemaal positief. Terwijl Ruben toch ergens een foutje heeft gemaakt. Want René de Ruiter die er nou heel dicht achter zit en René Hoogterp die er ook niet heel ver achter zit. En Robben de Jong die komt ook eerst bij. Ze krijgen nu echt gewoon een gevecht voor de eerste 4 plekken bij elkaar. Nou, Nick Jacobs ook lekker in de buurt, dus dat gaat heel gezellig worden daar. Ja, met nog 11 minuten te gaan gaat het zeker zeer gezellig worden deze race. Daar gingen beide nummer 1 en 2 erg kwijt. Momentje van Correa Alves, daar kan de Ruiter misschien van profiteren. Nee, momenteel nog niet. Maar Correa Alves is gewaarschuwd. Ja, en ik ben benieuwd of nou door het vechten met deze 4 auto's dat of Nick Jacobs nou toch nog dichterbij kan komen. En heel misschien Arjen Veltens ook nog, dat hij toch wel heel snel kan vinden. Terwijl René Hoogterp nu moet verdelen voor Robben de Jong. Maar dat gaat niet lukken daar in die bocht, op die manier. Mooie gevechten hier op het circuit van Brands Hatch. De heren laten in ieder geval zien dat deze auto een hele leuke auto is om in te rijden. Dat was het René Hoogterp die zich een beetje vergalopeerde. Robben de Jong probeerde naar de binnenkant. Gaf een klein tikje. Maar die deur werd heel hard dichtgegooid door René Hoogterp. Zo is in ieder geval wel René Hoogterp gewaarschuwd. Eén foutje kan Robben de Jong dus die plek overpakken. René de Ruiter komt niet lekker door die bocht heen. Ja, ook Robben de Jong komt er niet erg lekker doorheen. Dus gaan we even onboord bij René Hoogterp. Ja, Robben de Jong die toch een foutje gemaakt heeft. Hij heeft nou in één keer Nick Jacobs heel kort achter zich zitten. Oeh, weer René de Ruiter die erg wijd gaat. Ook René Hoogterp had een momentje meegemaakt. De heren komen met de schrik vrij, maar het is erg lastig en erg gevaarlijk ook wat de heren doen. Eén foutje. Die in de achterblijf houden, gaat hier heel goed aan de kant voor dat hele groepje. Nick Jacobs die een beetje wijd gaat bij het uitkomen van die bocht. En daardoor weer net even iets meer tijd verliest.
René Ruiter die dit nou in één keer moet gaan verdedigen voor René Hoogtijd in plaats van vorige ronde aanvallen. Dus ja, gaat René Hoogtijd dat lukken? Hij probeert hem aan de binnenkant te zetten bij Paddock Hill Bend. En dat, ja, dat... ja, laat hem staan hoor. Ja. Nou, nu kan Robert de Jong mogelijk meeklappen. Even wat meer snelheid wil ik zeggen. Zet hem aan de binnenkant. Ja, hij zet hem naast. Nee, te ver. Zaten onboord bij Robert de Jong. Hoogteep zet hem dus aan de binnenkant van bocht 1. Mooie actie van hem. Ja, René de Ruiter kon weinig doen dan ja, buitenom blijven. Kon er weinig meer insturen, om het zo maar even te zeggen. En zo wordt hij terugverwezen naar P2. Crea Alves die wat lucht heeft, maar de Ruiter niet. Nee, de Ruiter die heeft hartstikke druk met Robert de Jong. En René de Ruiter die nou ook wel inloopt naar Hoogterm toe. En Nick Jacobs die loopt nou ook weer een beetje in. Aangezien ze ervoor allemaal klokken zijn met elkaar. Heeft hij daar ook alleen maar profijt van? Ja, ik wil het zeggen. Ik bedoel, de Ruiter die pakt de hele tijd de binnen... Oeh, er staat een auto, dat is kapot. Justin van Drunen. Ja, inderdaad. Volgens mij had hij nog maar 3 wielen, geloof ik. Robin de Jong verdedigd ten opzichte van Nick Jacobs. Jacobs aan de binnenkant, wilde ik zeggen. Maar die keek alleen maar. Dus moeten we meer de gevecht... Ja, één groot gevecht moeten we eigenlijk in de gaten houden, is dit. Oeh, René de Ruiter heeft daar alle geluk van de wereld. Raakte de buitenkant het gras licht. Kon de auto nog wel op de baan houden. En gelukkig verloor hij daar voor hemzelf geen tijd mee. Want als je daar op het gras komt, kan die auto hem eigenlijk gewoon naar buiten trekken. En dan ben je eigenlijk klaar voor het volledige lange rechte stuk. Het zit hier ook heel dicht op elkaar. René Hoogtep die ietsjes wijd gaat daar, maar er niet heel veel last van heeft daar op dat punt. René de Ruiter die daar de binnenkant een beetje mee pakt, nou dat is op zich ook niet heel erg, dan draait de auto goed om. Maar hij verliest daar wel weer wat tijd mee op René Hoogtep. En zeker bij deze bot is het belangrijk dat je een hele goede exit hebt, zeker voor dat hele lange rechte stuk daar. Ja, nu zag je een klein foutje van René de Ruiter. En Robin de Jong, ja, die gaat hier aan de buitenkant zitten. Is het de plek waar je wilt zitten? Zit hier wel een beetje in de slipstream van Hoogtep, maar... Ja, zal een beetje terugkruisen hier. Kan wel wat meer snelheid meenemen, maar is niet voldoende voor de volgende bocht. Ook Correa Hoogterp zit hier aan de binnenkant bij Correa Alves te kijken voor de leiding momenteel. En zo zie je dat er toch even 2 groepjes aan het ontstaan zijn. Nummers 1 en 2. Dicht bij elkaar. Dan is het 3, 4 en 5. Ook erg dicht bij elkaar. Ja, Robin Jong die moet heel erg hard verdedigen om Nick Jacobs achter zich te houden. Waardoor hij dus weer wat tijd verliest op René de Ruiter. Maar René de Ruiter daartegen weer inloopt op René Hoogtep. Omdat René Hoogtep weer wat tijd verliest omdat hij Ruben Correa Alves niet voorbij kan. Dus het schuift net heel mooi hier ook. Inderdaad. De heren gaan een beetje weavend over de baan heen. En wie komt er dichterbij? Arjen Velters, die vindt het allemaal best. Die kan een leuk tijd goed maken zo. Inderdaad, rijdt momenteel 2,5 seconden daarachter. Nog niet echt dichtbij. De Ruiter die een beetje te laat in de ijzers ging. Maar, hij is de laatste rondetijd ziet van Arjen Velters. Die rijdt 25-4. Terwijl Nick Jacobs 26-2 rijdt. En daarvoor Robin Jong ook. En daarvoor 25-9. Dus hij loopt wel redelijk wat in per ronde. Ja, nu wel ja. Inderdaad, de laatste paar rondjes loopt hij dus toch in. Met nog 6 minuten te gaan is nog alles mogelijk. Correa Alves de hele race al aan de leiding. En ook bijna de hele race onder druk. Van meerdere rijders. Van René de Ruiter. Nu van de andere René. René Hoogterp. Achterblijven gaat dan netjes aan de kant. En zo zie je maar weer. Deze baan is erg lastig om in te halen. Hij is echt bloedje snel voor die auto's. Ja, inderdaad. René de Ruiter er heel kort af, waardoor hij toch wat snelheid verliest. En Romer de Jong misschien aangevallen. Misschien al in Paddock Hill Bend, dat hij hem daar daarnaast gezet of daarvoor al. Moet hij niet hier wijd gaan, want dan ga je het niet redden. En Ruben Correa Alves die heel kort René Hoogtep naast zich heeft zitten voor de leiding. Robert de Jong die spint in Paddock Hill Bend bij het inhalen van René de Ruiter. Oei, wederom op die plek, hè? Ja. Dat is niet zijn plek, deze race. Verliest daarmee nee, dus... Hij is ook zesde en hij heeft nu op een seconde achter zich William Geuze zitten. Dus daar moet hij misschien daar weer voor gaan verdedigen. Inderdaad, ik was te erg gefixeerd aan het kijken om die leidingactie van
Correa Alves en Hoogterp. Hoogterp die... Robin de Jong die meer plekken verliest en uitvalt. Robin de Jong valt uit. Robin de Jong is uitvaller. Dat ga ik toch heel eventjes in de replay even nakijken. Nummer 2 van het kampioenschap momenteel. Dat lijkt op een computer issue of zoiets. Die gaat gewoon rechtdoor. Ja, inderdaad. Alsof zijn sturen niet meer deden of zo. Heel apart. Nou ja, dat kunnen we navragen na de race. In ieder geval, nu heeft dat weinig zin. Nee, daarom. Correa Alves nog steeds aan het vechten. Ook Nick Jacobs aan de binnenkant. Gaat toch een woord bij René Hoogterp. Hoogterp aan de binnenkant. Of ja, binnenkant helemaal. Want ook daar zit Correa Alves. Oh, gaat hij hem aan de buitenkant neerzetten? Gaat hij... Nee, ik wou het zeggen. Als je hem daar aan de buitenkant neerzet, word je naar buiten gedrukt. 100%. Kijk naar de binnenkant. Correa Alves verdedigt de binnenkant. Maar we moeten natuurlijk uitkijken, want daar is ook René de Ruiter nog altijd. En ook Nick Jacobs zit er nog erg dichtbij. 3 minuten nog te gaan. 3 minuten moeten de heren ja, nog vechten voor wat ze waard zijn. Ja, en Arjen Velters kan toch niet helemaal aansluiten bij deze groep. Hij heeft toch niet helemaal de snelheid die hij eigenlijk zou willen hebben. Terwijl René de Ruiter nu in de... Slipsum zit bij René Hoogterp, gaat hij hem hier aan de, aan de binnenkant proberen te zetten en dan proberen uit te remmen. Lukt dat? Nee, dat lukt niet. René die Hoogterp, die... Oh, echt René Hoogterp en René eruit, altijd leuk. Hij remt toch net even iets later waardoor René de Ruiter er niet langs kan. Maar ondertussen kan Nick Jacobs toch een beetje aansluiten en daar zit er volgens mij een achterblijf. Oh nee, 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 die wordt er gewoon achter. Ja. Ja, maar René de Ruiter die daardoor schrikt en daar voorbij, ja... Nick Jacobs erbij moet laten gaan. En René Hoogterp die in één keer vlak achter Ruben Correa Alves zit. Ik weet niet wat daar gebeurde, wie achterblijft, maar... Nick Jacobs aan de binnenkant bij René de Hoogterp. Hoogterp denkt, fuck jou, ik ga de deur gewoon dichtgooien. Ja, die Nick Jacobs moest echt even goed uitkijken dat hij niet in de binnenkant van Hoogterp knalde. Hoogterp verdedigt fel. Nick Jacobs kijkt hier aan de binnenkant. Oh ja, dat is een te late actie van Nick Jacobs. Hij schakelt zich daar zelf mee uit. Iedereen kan er... Gelukkig omheen. Maar Nick Jacobs die schakelt zichzelf eigenlijk uit. Probeerde aan de binnenkant. Te laat remde die. Ja, en Hoogterp had het recht om gewoon in te sturen. Want Jacobs zat er nog niet. En Nick Jacobs schakelt zich daarmee zelf uit voor deze strijd om de overwinning. Strijd voor het podium. En is het momenteel nog steeds Correa Alves op die eerste plek. Nog altijd. Nog 1,5 minuut te gaan. En zo heb je een gevecht met 5 auto's, is teruggelopen naar een gevecht met 2 auto's en eentje kort erachter. Ja. Hoe snel kan dat gaan? Inderdaad, dat kan echt alle kanten op gaan hier. Maar het zou wel heel knap zijn als er Ruben Correa Alves die kan volhouden tegen René Hoogterp. En daarvoor zit weer een achterblijf. Nou, Ruben Correa Alves die er ietsjes wijd gaat bij het uitkomen van die bocht waar al zoveel coureurs wijd gegaan zijn. En dan hoop ik dat die achterblijver niet te veel in de weg gaat zitten, zodat deze twee gewoon kunnen strijden voor de overwinning. Dat hij na misschien nog 1 ronde. Ja, knipper dan met zijn lampen. Wil hem aan de kant laten gaan. Ik denk dat hij op de rechte stuk voorbij zal gaan. Ja, het is toch wel te hopen dat hij hier aan de binnenkant. Althans ga ik vanuit dat hij hier aan de kant gaat, jazeker. Zet de auto gewoon hier aan de binnenkant en laat de heren gewoon netjes voorbij. Weinig last hebben ze er gewoon van en dat is zo goed. Zo moet het ook. Ook de rest laat hij heel goed voorbij, dus René de Ruiter heeft ook geen last van mij. Die kan niet in één keer niet meer aansluiten op René Hoogterp. Oh, Hoogterp spint, dat meen je niet. In de laatste ronde, laatste bocht spint hij en daarmee verliest hij dus het podium. Oh, die heeft nog wat uit te leggen straks in de podiuminterviews van race 1 in ieder geval. William Geuze die daardoor eigenlijk door alle mayhem gewoon naar de 4e plaats gaat. Arjen Veltens ook en René de Ruiter ook. En nu is het René de Ruiter en Arjen Veltens voor die 2e plaats. Zo rij je de hele race 5e of 6e en zo doe je dus mee om die 2e plaats. Arjen Veltens aan de buitenkant. De Ruiter verdedigt. Laatste ronde momenteel loopt, dus we moeten in de gaten houden dat we Ruben Correa Alves zeker niet gaan vergeten. Schenkel, Ruben Schenkel heeft ook nog meegemaakt, had in de laatste ronde. Valt ver terug, ja is ook nog uitgevallen. Nou, René Hoogterp is ondertussen al William Geuze weer voorbij.
En Ruben Correa-Alves die vindt het eigenlijk allemaal prima dat hij er een fout zat te maken, want die gaat de race gewoon winnen. Hij zit inmiddels op start-finish. Ja, hij is winnaar van race nummer 2 hier op het circuit van Brands Hatch en zal er zeer tevreden mee zijn. René de Ruiter wordt tweede in een hectische race. Dan is het Arjen Veltins derde. René Hoogtep vierde door het foutje in de laatste ronde van hem. Dan is het William Geuze, ja, die eigenlijk bijna alles cadeau onderhand kreeg. Nick Jacobs, ook hij een moment in de ene laatste ronde, wordt zesde. Dan is het Ruud van Heijssel die zevende wordt. Ook hij een prima race gereden. Rudy Kuppen achtste. Dan is het Geert Peters die negende gaat worden. Gaat als negende binnenkomen. Dan zal Jossen de Sterren als tiende binnen gaan komen. Ja, Thijs Kiens heeft nog heel erg druk, want die heeft heel kort achter zich André Geuze zitten. Maar het gaat hij toch wel houden. Dus onze jongste coureur die wordt finish toch nog eens 11e. Hij had waarschijnlijk toch wat meer gewild in deze race. Omdat hij toch wel leuke gevechten heeft gehad her en der in de eerste race. Ja, toch wat foutjes. Ja, dan val je helaas terug. Ja, inderdaad. Veel persoonlijke fouten zagen we. En veel acties die toch een enigszins in tranen eindigen. En ook rare momenten met de achterblijver die er eigenlijk gewoon afgeduwd wordt. Door de leider Ruben Correa-Alves. Ja, ik snap het ook echt wel. Want ja, je wilt niet in de weg gezeten worden door een achterblijver. En daarmee je overwinning kwijtraken. Dus dan gaan we zo meteen ook heel eventjes aan Correa-Alves zelf vragen. Ik ga de heren winnaars heel eventjes erbij halen. Het zijn dus René Hoogtep en Ruben Correa-Alves. Ik ben zo terug. Channel switched. René, jij gaat even mee of niet? Ja. User was moved out of your channel. Channel switched. Ruben, jij gaat ook wel gezellig mee, of niet? Ja, doe we. User was moved channel out of switched. Your channel. Nou, daar hebben we dus beide winnaars van race 1 en race 2. René Hoogtep en Ruben Correa-Alves. Ja, dan ga ik beginnen met de winnaar van race 1. René, welkom terug in de Radical. En race 1 was denk ik wel een prima race om mee te beginnen, om het maar zo te zeggen. Ja, het was wel even wennen weer om in dat ding te sturen. Het reed hartstikke leuk en ik ben gewoon blij met die overwinning. Het is een speciale dag vandaag, dus dan is het mooi dat je dat met een overwinning mag. Een speciale dag vandaag? Ja, een sterfgeval vandaag, okay. Een paar jaar geleden. En heeft een lading en dan is het mooi dat je wint. Dus het is alsof het zo had mogen wezen. Dus, inderdaad. Maar, nou, dat is mooi natuurlijk. Bal voor race 2. Nou. Ja, het was een mooie race, maar het eindigde. Kostelijk gemaakt. Oh ja, stom foutje. Ruben reed geweldig. Die maakte geen foutjes, dat was niet genoeg. En ik wilde ook helemaal niet aanvallen. Ik merkte alleen dat ik het onderstuur had. Dus ik dacht, nou ga ik iets minder hard die bocht door. En dan zat ik opeens aan de rechterkant op die curve. Dat had nooit gebeurd. Nou, meer op moeten oefenen. Dan had ik dat waarschijnlijk wel eens een keer meegemaakt. Dus nee, maar ik vind het allemaal prima hoor. Ik ben al lang blij. Maakt mij echt helemaal niet uit. Nee, inderdaad. Want die tweede race stond helemaal in het teken van de top 5. Die denk ik eigenlijk de hele race bij elkaar heeft gereden. En hoe heb je dat een beetje meegekregen? Ja, het was leuk. Het was vooral aan het begin hopen dat je door die eerste paar rondes komt. Nou, ik kan me eigenlijk niet eens meer herinneren, maar volgens mij ging dat best wel aardig. Het was nog eventjes spiegeltjes inklappen met, volgens mij was het Arjen. Of die meer wist dat ik links naast hem zat, of maar het was eventjes dat ik dacht, Nou ja, volgens mij was daar even wat verwisselen en toen rustig naar voren kunnen vechten, wat mensen die foutjes maakten. Maar Ruben, die kraakte niet hoor, knap gereden. Ja, inderdaad. Dan kunnen we denk ik. Dankjewel in ieder geval voor je toelichting, René. Gaan we in ieder geval naar de winnaar van race 2, Ruben Correa-Alves. Ik had al het nieuws vernomen dat jij met een blessure aan het rijden bent. En dan ben ik eigenlijk best wel benieuwd wat die blessure is. Ja, gisteren met voetbal hadden we een wedstrijd in de avond. En het veld was deels nat en deels droog. Dus dat maakt het een beetje vervelend als je snel van richting wilt veranderen, zeg maar. Dus we hadden eerst de bal niet en toen veroverden we de bal en we gingen diep. En ik wou dus, terwijl ik terugrende, heel snel diep gaan. Dus ik draaide met mijn lichaam om snel weg te gaan. En ik pak met mijn rechtervoet precies een nat stukje gras, dus mijn voet glijdt weg. Vervolgens hapt mijn voet in het gras, terwijl heel mijn lichaam al aan het draaien is, zeg maar. Dus heel mijn enkel is gewoon zijwaarts gedraaid en ik hoorde echt zo'n harde knak. Dus ik denk dat hij is niet gebroken of zo, want dat zou je wel voelen, maar hij is gewoon gekneusd en die enkelbanden zijn een beetje opgerekt.
Maar ja, het viel gelukkig mee, want het is mijn rechtervoet. Dus het gaspedaal is een stuk lichter bij mijn pedalenset vergeleken met de rem. Dus je kan gewoon zeg maar, op het gas leunen en dan is het wel chill. Alleen wat mijn rijstijl is heel erg geleund op het afremmen op de motor. En dan vooral als je terugschakelt, dan blip ik hem. Zodat de toeren omhoog gaan, zodat het niet voelt alsof je je handrem aantrekt, zeg maar. Anders rem je te hard af. Nee, precies. Maar ja, dan als je dat doet, eigenlijk is dat gewoon een ongecontroleerde knal op je gas wat je heel kort doet. En dat is soms even een beetje pijnlijk. Maar ja, een beetje door de tweede race heen begon ik hem wel wat meer te voelen, mijn enkel. Maar verder, het resultaat spreekt wel voor zich, denk ik. Het ging best wel aardig in die tweede race qua verdedigen en zo. Dus dat ging gelukkig allemaal goed. Ja, inderdaad. Ja, race 1 had je... Ja, had gewoon geen lekkere kwalificatie, P12. Ja. En race 1 ben je eigenlijk bij de start redelijk doorheen gekomen en uiteindelijk op de 7e plaats geëindigd. Ja, in die tweede race was het, geloof ik, eigenlijk redelijk snel die koppositie overgenomen en... Ja, het was het begin van de race denk ik een beetje los. Maar later na, denk ik op de helft van de race, heb je eigenlijk alleen maar in je spiegels gekeken. Ja, die auto lag ook gewoon echt ontzettend slecht. Ik denk dat dit voor het hele team, voor ons allemaal echt het slechtste avondje is, zeg maar, tot nu toe in de Radical. Ook met oefenen, Arjan die begon vorige week al met een aantal rondjes. Toen zei hij ook van ja, deze baan en autocombinatie is gewoon echt... Of het ligt aan onze setup of zo, waar in welke richting we zijn gegaan door het seizoen heen. Maar het lag gewoon zo slecht. En op een gegeven moment ging ik wat rondjes rijden gisteren. En Kevin reed ook wat rondjes gisteren. Toen ging het ook echt gewoon 2 seconden van de top af, zeg maar. Weet je wel? Dus dan zit je de hele tijd bij, heel het seizoen. En dan opeens op zo'n circuit, wat redelijk vergelijkbaar is met Zandvoort qua hoogteverschillen en snelle bochten en zo. Super vreemd. Het lag gewoon echt niet. En toen vanmiddag... kwam de snelheid weer terug. Toen reed ik in een long run een aantal 24,5, 24 hoog, een beetje naar de 25 plat. Dat is ook wat gewoon, ja, GNCR en zo, die coureurs reden dat allemaal ongeveer, voor zover we het konden zien in ieder geval. Uh-huh. En in de eerste race en ook de laatste paar rondjes voor de kwalificatie begon en de kwalificatie zelf ook, leek het gewoon net alsof heel die setup gewoon weg was gewiped. Alsof je gewoon weer met een of andere rare setup reed. Dus ik weet niet wat het was. Die auto lag gewoon echt niet. Dus inderdaad, zoals je zei, kwalificatie ging echt super slecht. Een paar keer zat ik net verkeerd op de baan dat ik achter iemand anders zat. Dus dan heb je toch wat vuile lucht. En andere rondjes ging het gewoon slecht. Gewoon slechte rondjes. Maar ook Arjan en Kevin hebben minder gekwalificeerd dan gemiddeld tot nu toe. Dus je zag echt dat heel die auto gewoon wat minder was. En in die eerste race, zoals je zei, 7e geworden. Het was echt, de start was heel goed. Ik werd een beetje op het gras gedrukt aan de rechterkant, waardoor er een beetje contact was. Maar ik weet verder niet hoe dat is gegaan verder, zeg maar. Ik weet niet of die persoon is gespind of niet, maar ik werd een beetje aangeduwd. Waardoor ik soort van in een zijwaartse drift richting bocht 1 ging. Met mijn neus naar de linkerkant, zeg maar. Dus dat was even spannend. Maar de start ging prima, van P12 naar P8. En toen plofte volgens mij Ruben Schenkel zijn motor, dus toen had ik dat plekje nog gekregen. En voor de rest, ik was iets sneller dan de mensen achter me en een stuk trager dan de mensen voor me. Dus het was gewoon, meer zat er ook niet in. Dus uitrijden. En ja, precies. En in de tweede race, het is 100% profiteren van het feit dat het op 8 werd omgedraaid. Als je bijvoorbeeld gewoon opnieuw, zoals we vroeger wel eens hebben gehad met de Porsche Cup, dat je opnieuw een kwalificatie doet. Of dat gewoon de top 8 niet wordt omgedraaid. Dan zou ik van P7 gestart zijn en dan was ik ook nooit naar voren gekomen, zeg maar. Want je zag heel goed dat toen de banden goed werden, of waren, zeg maar, de eerste 2-3 rondjes reek een beetje weg. Was dat gat op een gegeven moment 1,8 seconden of zo. En toen daarna werd het steeds minder, steeds minder. Toen kwam René Hoogter voorbij aan René de Ruiter. En toen begon het hele feest in het einde. Dus wel een leuke race. Wel leuk kunnen verdedigen, maar wel frustrerend tegelijkertijd dat je weet dat de pace eigenlijk helemaal niet zo geweldig was. Maar dat, hopelijk gaan we dat weer verbeteren voor de volgende keer natuurlijk. Ja, inderdaad. Dat je dat zegt, want dit was juist inderdaad voorbij, juist voor de eerste keer dit seizoen, dat ik dacht, hij rijdt nu eigenlijk wel eens een keer hoe ik wil. Dat is misschien wel een filosofie. Ja, het is heel vreemd, want we hebben heel het seizoen al, ik noem het er niet te veel vertellen natuurlijk, want dan zeggen we wat verkeerd is. Het is alleen maar live hoor, no worries. We hebben ook een beetje last van onderstuur altijd en we proberen dat dan te compenseren met wat minder downforce en dan soms probeert het gewoon mechanisch op te lossen. Maar we zien, natuurlijk weten we niet precies wat alle andere coureurs voelen. We kunnen het wel een beetje vragen, maar niemand gaat natuurlijk 100% uitleggen hoe hun setup in elkaar zit. Maar wat we bij onszelf meer merken dan dat het erop lijkt bij anderen, is dat we echt richting de tweede helft van de race gewoon een stuk meer onderstuur krijgen, waardoor we of
extreem veel overstuur in de auto moeten setupen. Of ja, gewoon iets moeten vinden waardoor dat onderstuur minder wordt in die tweede helft van de race. Of een soort laatste derde of zo van de race. En ik merk dat vooral bij mezelf, dat als ik dan de achtervleugel wat losser zet, dan is het in het begin heel erg driften en dan aan het einde wat stabieler. Maar ja, dat is ook niet echt optimaal, want dan, ja, dan kom je weer wat dichterbij in de tweede helft, maar dan gooi je hetzelfde wat je wint, gooi je in de eerste helft weer weg. Dus nou ja, het is niet echt optimaal. En vandaag, Brands Hatch was blijkbaar gewoon een circuit waar dat, ja, soort van de filosofie wat in onze setup zit, dat komt dan gewoon extra, het slechte zeg maar, komt extra goed naar Hatch's. Ik hoop dat het echt alleen op dit circuit is en dan de volgende keer gewoon weer wat normaler, maar dat zien we dan wel. Ja, inderdaad. Het is natuurlijk afwachten wat de volgende races gaan geven. We hebben in ieder geval 10 mensen die aan het kijken zijn. En ik heb ook het idee dat 10 mensen hun huiswerk nu aan het doen zijn. Omdat we alles hebben opgeschreven wat je nu hebt gezegd. En dat we die straks ook allemaal voorin zien. Maar ja, dat moeten we natuurlijk even afwachten. Heren, dank jullie wel voor jullie toelichtingen. Ik zal jullie eventjes terugslepen. Ja, René, ik zet je heel eventjes in een lege channel. Want de rest is allemaal weg. Oh, User was moved out of your channel. User was moved out of your channel. Nou, dat waren de heren met hun, zullen we zeggen, korte toelichtingen. We hebben denk ik twee hele mooie races gezien hier op het circuit van Brands Hatch. Ik ben heel tevreden over vanavond. Ja, ik moet zeggen dat ik me aardig vermaakt heb. Dat is alleen maar mooi. Leuke races gezien, tof verrassende winnaars. Ja, inderdaad. Dat, ik bedoel, René Hoogteep en Ruben Correa Alves, ja, Hoogteep doet niet voor het kampioenschap mee. Ik denk dat we enigszins kunnen stellen dat Arjen Veltus een hele goede stap heeft gemaakt richting het kampioenschap. Had 47 punten voorsprong. Eerste race was het teruggebracht door Robert de Jong, maar Robert de Jong viel uit in de tweede race, waardoor hij geen punten scoorde. En Correa Alves is wel... redelijk gefinished, maar zal ook niet echt veel punten ingelopen zijn op Arjen Veltens. Dus dat zal nog altijd rond de 50 punten zijn. En met twee raceweekenden te gaan moet Arjen Veltens of een raceweekend er niet bij zijn of twee races uitvallen. En dat zie ik hem nog niet heel snel doen. Dus, maar ja, dat wachten we natuurlijk rustig af. De volgende race zal volgende week donderdag zijn. Dan ga ik er even vanuit dat de GT's zijn. Want we hebben komende zondag natuurlijk de Formule 1 op het circuit van Sao Paulo. En dan zal er geen stream zijn, althans niet dat ik weet. Als het wel is, dan moet ik nog heel veel gaan oefenen. Maar ik denk dat we vanavond de twee hele mooie races hebben gehad. Ik denk dat iedereen die gekeken heeft toch wel genoten zal hebben van beide races. Heel erg bedankt voor het kijken. Ook natuurlijk iedereen die via Facebook heeft gekeken. Super dat jullie gekeken hebben. Ik zie dat we bijna 200 weergaven hebben. Dus dat is fantastisch om te zien. In ieder geval heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende livestream. Hoi.